Hoe licht bestiegt een dichterziele die lokjend blauwe oneindigheid? Wil dan de warme mildens vielen die tijdlees der verburgen luidt? Dan noeg je die vier gezichten op bergen, zuiver als kristal. Hoe neerzig worden ierske plichten in de eenheid met het grut heelal. Maar vaak luidt ik een jippe drovens of stien op het oestjure het. Valt in die wiefe ziel een dovens, die het hem iertske veenzen zet. Och lid mij maar, die vreemde zielen, het lang je nooit uw oneindigheid. Ik zal ek een meeskelot wel dealen, dat je zo vaak in tjuster luidt. In de tentoonstelling Zoonhuid komen twee werelden bij elkaar. Die van Simon Haringa, 1953 uit Amsterdam, en die van zijn vader Harmen Haringa, 1920 tot 2000 te Heeg. De bezoeker kijkt mee door de ogen van Simon. Die zoekt naar rust en balans in een grote, hectische wereld. 20 jaar na zijn dood sluit Harmen postuum aan bij die foto's van zijn zoon met zijn Friese gedichten. Leidraad voor deze expositie is de kringloop. Het volgt de seizoenen en vertelt tegelijkertijd het verhaal van de levenscyclus. Zoon en vader ontmoeten elkaar weer op een snijpunt van hun leven. Voor beiden komt de laatste levensfase in zicht. Dit roept vragen op en dwingt tot keuzes. Kiezen ze voor het leven, nu, of voor een voorbereiding op een einde? Ik heb deze foto's genomen dus op die Canarische eilanden. En Canarische eilanden, dat zijn dus toeristische eilanden. Dus vaak zijn er heel veel mensen en is er veel gedoe. Maar op een of andere manier heb ik dus daar de behoefte om juist die mensen te ontlopen. Dus dat kan niet altijd, want dit is bijvoorbeeld op een strand waar heel veel mensen lopen. Maar ik werd zo getroffen door dat beeld dat ik dan toch zo'n soort foto maak. Omdat er bij mij een gevoel oproept van een soort, ja, je kan het oneindigheid noemen. Ook op deze andere foto, waar staat dat mannetje eigenlijk naar te kijken? En waarom staat hij daar te kijken? Misschien gebruik ik dus toch die eilanden om te zoeken naar een soort rust die ik in Amsterdam waarschijnlijk niet kan vinden. Reerde wolkens. Wat willen je me zeggen, reerde wolkens on een koperen loft? Is het vaak dat de tijd haast om is? Zal het wetter heger als de lippen komen? Of wordt de glazen ruimbogen tot een bregen? Angst waar het om u zinnen. Alle mensen zie ik je om een haan. Deze twee foto's zijn wat mij betreft het meest symbolisch voor de tijd waarin we leven. Het is één grote pandemie en er is eigenlijk angst bij iedereen. Angst dat je corona kunt krijgen, angst dat je zwaar ziek wordt, angst dat je doodgaat. Dat hangt als een soort wolk over ons heen. Op deze foto zie je de straat waar ik woon in Amsterdam met inderdaad een prachtige mooie rode lucht. Maar hoe interpreteer je die rode lucht? Is dat angstig of is dat mooi? Deze foto is de fontein in Leeuwarden, waar ik toevallig langs liep toen ik hier naartoe liep. Ook hier zie je die rode glans terugkomen. Mijn vader die schrijft dus dat gedicht over. Maar klaarblijkelijk was het dus 40 jaar geleden heerste er ook al van dat soort ziektes of gevaren. Waardoor mijn vader zich ook heel erg angstig voelde. En in zijn gedicht ook echt zegt van iedereen zoekt om een hand. Bij hem is het dus Gods hulp. Oké, ik sta anders in het leven, maar ik vind het wel een gedicht wat ook heel erg past op deze tijd. En waarin je ziet dat er soms qua gevoel heel weinig verandert in de loop der jaren. Miemering. Us huid is deer. En op het bed luidt nou zijn stille leer. Wij stinnen daaromheen als zien ben. Wat wil ik nou graag efter die sletten eigen zien? Hoe zal het wezen? Hier het ietske lippen zin. Is huid nou weer bij het allereerst begin?
Zoon en vader ontmoeten elkaar weer op een snijpunt van hun leven. Voor beiden komt de laatste levensfase in zicht. Dit roept vragen op en dwingt tot keuzes. Kiezen ze voor het leven nu of voorbereiding op een einde? Ik heb hier 2 foto's genomen die, als je in de tentoonstelling bent, dezelfde foto's zijn als waar dus deze tentoonstelling mee begint. Dit is dus het einde van de cyclus. Voor mij staat dit symbool. Het is donker, het is nacht. Ik heb ook een keer gestaan bij het lijk van mijn vader. En ik heb precies hetzelfde gedacht wat mijn vader heeft opgeschreven. Wij hebben de tentoonstelling ook op een bepaalde manier ingericht. Je kan dus de cyclus volgen, die ook wel symbool staat voor de levenscyclus. Je kan de seizoenen volgen, maar het is een verhalende tentoonstelling. Je mag ook gaan dwalen. Iedereen moet zelf maar bepalen, is dit nou het einde of is het begin?